Gemeentearchief-website gelanceerd. Ondernemers merken betere tijden. Het is vandaag 11 oktober, dit is het PNMA-journaal. In Sporthal De Weert in Venray vindt op zaterdag 2 november een Zumbathon Charity Event plaats voor het goede doel. Initiatiefnemer is Nancy Garcia uit Venray. De opbrengst komt volledig ten goede aan het doodzieke jongetje Jigit. Hij lijdt aan een zeldzame vorm van kinderkanker, neuroblastoom. Voor een behandeling in Amerika is maar liefst €100.000 nodig. Met de Zumbathon hoopt Nancy met haar mede-organisatoren een steentje bij te kunnen dragen. Van 6:15 middags tot 8:45 's avonds kan iedereen meedoen aan de inzamelingactie. Op dit moment zijn er al zo'n 50 inschrijvingen. De organisatie hoopt dat er nog meer mensen zich inschrijven. Het gemeentearchief van Venray heeft sinds vorige week een nieuwe website. Op deze website kan iedereen veel historisch materiaal vinden dat de afgelopen jaren is gedigitaliseerd. Er zijn jaren aan voorbereidingen geweest voordat deze nieuwe website met al het archiefmateriaal online kon. Op de website is een schat aan informatie van de gemeente Venray en Meerlo-Wansum te vinden. Het belangrijkste voor ons is het genealogieverhaal. Daar vind je heel veel informatiebronnen voor je stamboomonderzoek, voor het onderzoeken van je familiegeschiedenis. Documenten die gescand zijn en die je open kan klikken. Je kunt zoeken op familienamen en daardoor kun je als het ware je hele familiegeschiedenis reconstrueren. Maar dat is nog niet het enige, want we hebben ook nog het overzicht erop gezet van al onze archieven. De archieven die wij en collecties die wij hier in ons depot bewaren. En dan kun je dus precies al zien wat we in huis hebben en kun je als het ware je onderzoek ook voorbereiden. Die stukken zijn dan nog niet gescand, maar die kun je dan wel al via de website aanvragen en dan kun je ze hier bij ons in de studiezaal inzien. In totaal is er zo'n 5% van het gehele historisch materiaal gedigitaliseerd. Dat lijkt niet zoveel, maar het gaat dan wel om dat materiaal waar het meest op wordt gezocht door burgers. Onder de gedigitaliseerde bronnen zitten ook veel zeer oude actes. Ja, ons oudste bronnenmateriaal is uit de tijd van rond 1600. Dan moet je bedenken, we kennen nu de burgerlijke stand. Die is ongeveer in 1798 ingevoerd. Dat de overheid geboorte, huwelijk en overlijden gaat bijhouden. Voor die tijd was de overheid op dat terrein niet actief en deden de pastoorsstad. Dan heb je de kerkregisters. En de oudste bewaarde kerkregister is van de parochie van Petrusbande en die gaat terug tot 1600. Dus dat is onze oudste bron die we hebben. Er zijn helaas ook veel stukken verloren gegaan. Bijvoorbeeld van de parochie in Wansum. In totaal werken er zo'n 9 vrijwilligers aan het verwerken van de informatie. Jo Klaasens is coördinator van de vrijwilligers en weet veel van de informatie over stambomen. Mensen die op zoek zijn naar hun voorouders zijn vaak zeer enthousiast als ze de informatie hierover vinden. Ja, geweldig. Als ze zien dat hun stamboom zo ver terug gaat of zo. Mensen willen alsmaar verder terug en dat gaat niet altijd. Wat doen mensen met die gegevens? De meeste mensen maken daar een stamboom mee, een familiegeschiedenis, zeg maar. Wat zijn nu grote families hier in Venray? Bijvoorbeeld familie Poels of familie Vollenberg. Jansen zitten hier ook veel. Dat zijn de grootste families. Tot hoe ver gaan die terug in de geschiedenis? Nou, ik denk familie Poels ongeveer 1580, zoiets. Maar het digitaliseren is nog lang niet klaar. Op dit moment wordt er alweer hard gewerkt aan een nieuw project. Dat is onze ambitie om een digitale studiezaal te maken, dus die moet telkens weer aangevuld worden. En ons volgende grote project zijn de volkstellingen en de bevolkingsregisters, zodat je ook in één oogopslag kan zien, die zijn vanaf ongeveer 1800 bijgehouden, welk gezin, waar woonde, wat vader voor beroep deed, zodat je ook al die gegevens via onze website kunt raadplegen. Wilt u zelf iets meer weten over de historie van Venray of uw voorouders? Dat kan op de website www.gemeentearchiefvenray.nl. In november kan er in de gemeente Venray weer zonder ontheffing afvalstoffen en snoeihout worden verbrand. Maart en november zijn de 2 maanden in het jaar waarvoor de vrijstelling geldt. Want in deze maanden worden bomen en struiken het meest gesnoeid. Voor verbranding in de andere maanden is wel een vergunning nodig. Vooral rozen- en fruittelers maken door het jaar heen gebruik van de ontheffing voor grotere verbrandingen. De Nederlandse economie is uit de recessie.
Dat stelde president Klaas Knot van Nederlandse Bank in een persconferentie maandag. Hij zei redelijk optimistisch te zijn over onze economie. Maar merken de ondernemers hier ook al wat van? We merken inderdaad wel dat het een stuk meer gaat aantrekken, dat mensen veel meer naar de Schouwburg toe komen. En dat, je merkt wel dat we langzaam mogelijk te krabbelen zijn, absoluut. Jawel, ik merk, vorig jaar was het allemaal wat minder. Dit jaar merken we gewoon een stuk vooruitgang. Mensen praten weer met elkaar, mensen investeren weer, geven weer geld uit. En dat geeft de burger moed, zullen we maar zeggen. Ja, absoluut. Want heeft de recessie veel invloed op uw bedrijf gehad? Ja, natuurlijk. Computers zijn vaak de sluitpost. Wanneer koop je computer als je geld hebt? Als je wat minder geld hebt, dan besteed je het aan bedrijfsmiddelen, personeel of andere zaken. Dus dan komt de computer op de laatste plaats. En nu mogen we weer leveren. Ja, absoluut. Maar er zijn ook bedrijven die weinig van de crisis hebben gemerkt, zoals het jonge internetbureau LR. Ja, wij zijn een aantal jaar geleden begonnen. En wij hebben sinds toen eigenlijk alleen maar groei meegemaakt. Het zou misschien meer hebben uitgemaakt als wij echt al langere periode hadden en dat wij echt al op een goed niveau zaten voor de recessie. Maar omdat wij dus groei hebben meegemaakt in de recessie, merken wij daar bijzonder weinig van. En hoe positief zien jullie de toekomst in? Nou, heel positief natuurlijk. Ja, nee, wat dat betreft hebben we gewoon een realistische, maar wel een positieve vibe. En we hebben sinds kort de horeca erbij gekocht. Dus daar hebben we ook heel erg veel plannen mee. Dus we hopen dat het alleen maar de goede kant op gaat. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een uitzending van Onder Vier Ogen met Bernie van Lierop. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog en wordt het 5 graden. Morgen overdag zal het bewolkt zijn en blijft het kwik steken op zo'n 12 graden. Ook is er kans op een bui. Zondag zal het zo'n 13 graden worden en het is wisselvallig. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.